Jackje en Esther, de tweede ronde. Jullie hebben net de woordzoeker kunnen afkijken. Hoe ging dat? Ze lachen allebei van, weten we eigenlijk niet. Zullen we dan maar gewoon beginnen en we gaan het zien? Ja? Oké, nou sterkte dames. Veld komt in beeld. En dan begin ik met het stellen van een aantal vragen. Ja. In deze Zuid-Hollandse plaats werd pas de bloemententoonstelling Keukenhof weer geopend. Waar is de Keukenhof? Lisse. Ja, en die staat op? Oh, sorry, A1. Ja, prima. Het pas overleden hoofd van de Rooms-Katholieke Kerk. Paus, waar staat dat? Ja, de paus op D4. Prima. Hij presenteerde pas zijn laatste boulevard. Bo, dat is 1-1. Ja, daar hebben we hem inderdaad weer. Goed, hij levert je wel punten op. Dit zeggen de Fransen tegen elkaar als ze proosten. Santé. Op? Op E5. Nou, je Frans is goed, Esther. Ik heb nooit Frans gehad. Heb je nooit Frans gehad? Oh. Hey, een ander woord voor spijkerbroek. Jeans. Op E3. Ja hoor, vrouwtje. Een Engels woord voor ongevraagde e-mail, meestal reclame. Spam. Op E5. En die is goed. En we gaan naar de ene laatste. Zo noem je een beeldscherm op basis van vloeibare kristallen die licht weerkaatsen. Bijvoorbeeld in een laptop. We hebben zoek naar die afkorting. LCD? Ja. A1. Oh, die zag je nog net binnen de tijd. Heel goed. Nou, de laatste dan. De bonen van deze plant zijn verwerkt in onder andere tahu of tofu. Jullie zijn niet vegetarisch? Nee. Soja. Oh. Die stond op E5. Ja. Dat levert ons een eindstand op. 100 punten voor jou, Esther. Maar 160 voor Vrouwtje. En dat betekent, Vrouwtje, dat ik je mag feliciteren. Want je gaat door naar de halve finale. Je gaat het opnemen tegen Lize. Dus ik ben benieuwd. Het wordt zwaar. Bereid je maar goed voor. Ja, Esther. Ja, helaas. Helaas. Maar goed, er moet altijd iemand afvallen. Vond je het leuk om hier te zijn? Ja, ik vond het hartstikke leuk om hier te zijn. En natuurlijk krijg jij ook van mij... De credits voor de internetsite. Ga nog goed oefenen. Je hebt het al gedaan. Je hebt er ervaring mee. Ja. En de 10 credits zijn voor jou, alsjeblieft. Oké, dankjewel. Goed. Dankjewel voor je komst, Esther. Ja. Nou, zometeen Lize en Vrouwtje in de halve finale. En ik ga denk ik nog een keer met je kijken. Nee, dat is bijna... Ik moet echt even met je praten, hoor. Ik sta hier dus nog steeds...